Nee. Wat is er? Nee, ik kan niet. Niet na wat jij gedaan hebt. Wat is er aan de hand? Je weet hartstikke goed wat er aan de hand is. Eddie, waarom doe je nou zo? Nee, laat me met rust. Eddie! Eddie, niet doen! Nee, ik kan niet meer. Blijf nou bij mij! Nee. Eddie! Hou op! Je hebt je kans gehad. Eddie! Blijf bij mij! Ik kan niet meer. Ik kan niet meer.